Offo stiert voor op volharding volgt overwinning. De ploeg uit het Utrechtse Maarsen speelde verleden hier nog in de Korbbel League, maar degraderen na 1 seizoen. LDODK wil graag promoveren naar de Korbbel League. Trainer Gerald Aukers zocht er mogelijkheden toe en verlengde na 4 jaar zijn contract met nog een strijd hier. Offo beschikt door een fanatieke supporterskade en die zorgt ervoor dat haast altijd de punten in Maarsen blijven. LDODK wilde er graag verhoring in brengen, maar moet direct in het begin al zijn achterstand ontzien. Het is Stijn van der Vecht die het Offo op voorsprong zet. Offo komt op 2-0 voorsprong en bij LDODK gaat het moeizaam. Zelfs de kansjes die er gewoon bij altijd ingaan worden nou mist. En dan hebben we het net makkelijk. Maar dit tweede aanvalsvak herpakt hem en creëert goede kansen. Maar ook die binnen nog steeds dreig te verzilveren. André Zwart met een hele mooie actie. Maar geen goals in die eerste 7 minuten. En dan eindelijk is er verhoring kwam. André Zwart had de stand op 2-1 gebracht. En diezelfde André Zwart mij van grote afstand onlezen voor de gelijkmaker. En dan kan de wedstrijd echt los. Maar LDODK liet stekjes vallen. Routinier Peter Lagerweg trapt het hier in deze terugbraakactie. En dan is het 5-3 terug Jeffrey Huibens. Ja, het is een kwestie van continu achter de feiten aanrennen. Daar dan toch werd de ontsluitingstreffer van Annegriet de Boer. En 6-5 betekent dat LDODK weer helemaal meedocht. André Zwart en no Wol doeltreffend. En dan op 6 gelijk. Doch blikken dat LDODK ondanks wat missers dan toch gewoon helemaal meedocht. Maar waar is het Offo wat het voortouw neemt en waar de voorsprong? Het is van grote afstand Martijn Roos, 10-9. En dan het fatale moment voor Annegriet de Boer. Zij rekt het zwier blessure aan haar linkerknibbel. En dat is toch een enorme domper op deze wedstrijd. Ongelukkig moment. Zij knikt terug de linkerknibbel. Naar alle gedachten, de kruisbanden der Jetse van de week en meer hoer. Maar in elk geval einde wedstrijd en ook einde seizoen. En daar haar vervangster. En dat is Rianne Nijholt. En hoe gaat LDODK in die tweede helft om met zijn zinslag? In eerste instantie biedt LDODK aan te hekjen. Tolve zien achter en dan toch weer Tolve gelijk. 2 keer André Zwart. Maar waar ook de foutjes en de achterstand. Stijn van der Vecht met de terugbraak zorgt het voor op een de voorsprong voor Offo. En het gaat groeit. Het blok hier van Erwin Zwart, maar daar wordt geen rebound uithellen. En dus gaat de aanval terug. En dan gaat er van alles mis. En in duels valt Marion Visser op de groen. En kan haar direct het zinstander Diewerke Koning voor een god zorgje van 3 goals. 15-12. De time-out van Gerald Aukers, want vanzelfs is er nog van alles mogelijk. Maar direct na de time-out is het Martijn Roos van Aaston voor het verschil van 4. 16-12. Ja, dan moet LDODK echt alle registers hier gaan loeken. En dat doen ze. André Zwart met een individuele actie, met zijn 8e treffer voor Santje 15. Ja, dan kan het nog altijd. En dan is het verschil nog maar 2. Peter Lagerweg, Santje 16. En dan liep het er weer van alles mogelijk. Maar neer weer minder weer, want nog geen 15 tellen later is het 18-16. En in de slotfase rent Offo uit naar 21 Santje. De overwinning bleef dus in Maarsen. LDODK verliest Annegriet de Boer met een zware knibbelblessure en 2 dure punten. Hij hem terecht van lijn? Ja, denk het wel. Als je een winnaar aanwijzen moesten, dan denk ik dat het Offo weer. Gewoon om het feit dat ze de hele tijd voor stonden eigenlijk. En ik denk net dat wij echt minder winnen. Maar ja, we ronden gewoon achter de feiten aan.